Welkom bij mijn tweede vlog over het eiland van Schalkwijk. Ik ben Hilde de Groot, wethouder buitengebied van de gemeente Houten. Ik maak deze vlogs omdat ik zo iedereen die hier woont, werkt en recreëert bij kan praten over allerlei projecten en onderwerpen die voor jullie belangrijk zijn. En heb je mijn eerste vlog over woningbouw op het eiland van Schalkwijk gemist? Dan kun je die terugkijken op www.houten.nl/schalkwijk. In deze tweede vlog praat ik jullie bij over de restauratie van Fort Honswijk, de ontwikkelingen bij de inlaatsluis, de Lekdijk en nog veel meer. U heeft het vast al gezien, op het fort wordt momenteel heel hard gewerkt. De gemeente is namelijk begonnen met de restauratie. En daarvoor hebben we een bedrijf ingehuurd van de Ven uit Brakel en die zal alle werkzaamheden op het fort uitvoeren. Dat betekent nu dat er al 4 gebouwen gedaan zijn, aan 4 gebouwen wordt heel hard gewerkt. En ook de toren en de fortwachterswoning komen nog aan bod. De toren is gebouwd van 1841 tot 1848 en de oudste en de grootste van de Nieuwe Hollandse Waterlinie. U zult begrijpen, dit is echt een heel belangrijk monument. En daarom willen we het natuurlijk graag restaureren, maar dat kost veel geld. Wel 3 miljoen om het hele fort op te knappen. Maar wij zijn gelukkig niet de enigen die het zo belangrijk vinden dat het fort wordt opgeknapt. Het Rijk betaalt voor 80% mee aan de kosten. Op het fort kun je veel dieren en planten vinden. Restaureren te midden van al die dieren en planten is natuurlijk best ingewikkeld, want vooral de dieren wil je natuurlijk niet verstoren. We hebben daarom deskundige hulp en begeleiding om dit goed uit te voeren. En zo worden de ooievaars en de vleermuizen en al die andere dieren worden zo min mogelijk verstoord. En wil je nou meer weten over het fort? Er is een podcast gemaakt samen met Johan van der Gun. Deze podcast kun je luisteren op www.houten.nl/schalkwijk. De Lekdijk is een belangrijke weg voor het eiland van Schalkwijk. En zoals jullie beter weten dan wie dan ook, is de Lekdijk druk, erg druk. En met alle ontwikkelingen die staan te gebeuren, is de kans groot dat het alleen nog maar drukker wordt. We hebben onlangs een filmpje gemaakt over wat er allemaal staat te gebeuren op de Lekdijk en hoe we de Lekdijk bereikbaar, maar ook een stuk veiliger kunnen maken. Laten we even naar het filmpje kijken. Mijn naam is Gerco Wiegerson en ik ben projectleider bij de gemeente Houten voor onder andere dit project, een bereikbare en veilige Lekdijk. En als ik dan veilige Lekdijk zeg, dan bedoel ik een verkeersveilige Lekdijk. Ik rijd hier de Lekdijk op bij Fort Honswijk richting Nieuwegein. De Lekdijk is een belangrijke ontsluiting voor de bewoners van het eiland van Schalkwijk. Maar het is ook een belangrijke ontsluiting voor de recreatieplas een eindje verderop. En hier bij Fort Honswijk en voor Lunet aan de Snel. De dijk heeft nagenoeg zijn maximale capaciteit bereikt en vormt een beperking voor alle nieuwe ontwikkelingen op het eiland van Schalkwijk. Je kon elkaar passeren, maar het hield niet over. Momenteel worden de plannen gemaakt om de dijk te versterken. Nou, de werkzaamheden die daarvoor verricht worden, die bieden gelijk kansen om de dijk beter bereikbaar te maken of het eiland beter bereikbaar te maken. Maar ook om de dijk veiliger te maken. Daarvoor willen we samen met 6 andere gemeentes, de provincie Utrecht en HDSR, de 55 kilometer lange Lekdijk veiliger maken en de bereikbaarheid vergroten. Vooral belangrijk is het veiliger maken voor langzaam verkeer. Hierbij wordt gekeken naar de weginrichting, wegbreedte, maar ook de aankleding, rustplaatsen, verkeersremmende maatregelen en de ruimte voor de fietser en voor de wandelaar. Nu hebben we de kans om aan te sluiten bij de geplande werkzaamheden. Komend half jaar willen we die plannen uitwerken en de bewoners ook consulteren. De inbreng van bewoners vinden we belangrijk, omdat het ook hun dijk is. U ziet hier de inlaatsluis. Deze sluis is bij de laatste dijkversterking helaas onder de dijk terechtgekomen. Vroeger kon men met deze sluis water uit de Lek halen om het land onder water te zetten en zo de vijand buiten de deur te houden. We onderzoeken nu of het mogelijk is om de sluis weer zichtbaar te maken,
Want hoe leuk en leerzaam zou het zijn om dit verhaal te kunnen vertellen en te laten beleven. We hopen deze zomer nog te weten wat de mogelijkheden en de kosten hiervan zijn en kunnen we op zoek naar subsidie. Wordt vervolgd. In het kort een aantal andere zaken die spelen. Bijvoorbeeld de veevoederfabriek aan de Pothuizenweg. De eigenaar heeft het perceel verkocht aan de Bunte Vastgoed. Zijn zij van plan om hier woningen te bouwen? En op dit moment zijn ze aan het onderzoeken wat er allemaal mogelijk is op deze locatie. Woningbouw is natuurlijk een heel belangrijk onderwerp voor het buitengebied, ook op het eiland van Schalkwijk. En daarom hebben we 3 dorpsgesprekken georganiseerd over woningbouw. Zowel in het Gooi, als in Schalkwijk, als in Tulle en het Waal. En in deze gesprekken ging het over hoeveel woningen zijn er nodig en wat voor woningen zijn er nodig tot ongeveer 2040. Onderzoeksbureau Compane is aan de slag met jullie informatie. En in het najaar verwachten we hiervan de resultaten. In mijn vorige vlog heb ik jullie bijgepraat over de projecten van de agrarische structuurversterkingen. Zoals het project aan de Lekdijk en de Droom van Schalkwijk. Dit heeft alles te maken met de Nieuwe Hollandse Waterlinie en de UNESCO Werelderfgoedstatus. Deze zomer verwachten we meer duidelijkheid over deze status. En dan kunnen we ook verder met deze plannen. Heeft u vragen over de onderwerpen uit deze vlog? Of heeft u misschien ideeën waar een volgend vlog over zou moeten gaan? U kunt het mailen naar eilandvanschalkwijk@houten.nl. Daar kunt u natuurlijk ook al uw opmerkingen en uitnodigingen kwijt. Daarnaast kunt u kijken op de website. Daar is ook van alles te vinden over het eiland van Schalkwijk. U kunt dat vinden op www.houten.nl/schalkwijk.